In de sportskwallen in Dokkum is het stil. En dat bloot ik nog even zo. Neffens de sportskwallen komen ze heel tijd weer onderaan de stapel als het gaat om versoepelingen van de coronamaatregels. Ik vind het heel raar. In de eerste lockdown heb ik daar nog wel een beetje, dacht ik, ik kan wel een beetje begrip voor opbrengen, want er komt echt heel veel op je af. Nu begrijp ik het gewoon niet. Nee, dus, en ik denk ook dat het raar is dat dat gesprek er niet is en dat die afwegingen er gewoon niet zijn. De eigenaar vindt het onbegrijpelijk dat de overheid geen eeg had voor de sporters die het juist bijdragen aan een zoene bevolking. Het is gebleken dat mensen die fit zijn veel minder effecten naweeën hebben van als ze een coronabesmetting hebben gehad. En dat werken aan je fitheid en werken aan je gezondheid helpt om beter met het coronavirus om te gaan. Ja, en dan alles wat je dus zegt van je mag niet meer sporten, je mag niet meer binnen, je mag niet meer buiten in groepjes op de fiets zitten en dat soort dingen, belemmert mensen alleen maar. Dus het is gewoon heel raar dat we niet onderwerp van gesprek zijn, laten we het zo maar zeggen. Dat is wel vervelend.